Hallo, welkom bij het VKA-journaal. Een nieuwe forum waarin we jullie gaan informeren over de kennis die er is in het netwerk. Het is een vervanging van de themabijeenkomsten die we anders hadden gehad in verband met corona. In het VKA-journaal gaan we in gesprek met een deskundige, een aantal deelnemers. We gaan een paar filmpjes bekijken. En dat doen we allemaal in de studio bij deze melktap. Het thema van dit VKA-journaal is water en waterbeschikbaarheid. Een actueel onderwerp als we kijken naar de afgelopen jaren. En om even in het onderwerp te komen wat boeren doen met water, gaan we even kijken naar een filmpje uit de praktijk. Goedendag, ik ben Erwin Nijrolder, melkveehouder in Vraander. Een bedrijf van 100 melkkoeien, 45 hectare grond. We beweiden zo lang mogelijk, vroeg mogelijk in het voorjaar tot laat in het najaar. 20% maïswater verbouwd. Ons bedrijf ligt op lichte zandgrond, behoorlijk hoog, droogtegevoelig. En de laatste twee jaren met veel te weinig regen, te weinig grasopbrengst gehad en voer bij moeten kopen. Door de droogte van de laatste jaren hebben we bedacht om wat te gaan doen aan de droogte of om het water vast te houden. Daar hebben we stuwen gezet en zoals hier die pergelstuurde drainage gemaakt om het water vast te houden. In de hele winter sowieso en waarschijnlijk in de zomer ook. Het hele perceel is gedraineerd op twee hoofddrains. Vroeger liep er een sloot, de sloot is gedempt en daar hebben we twee hoofddrains ingelegd. En die hoofddrains hebben we nu aan het uiteinde een Haagse bocht opgezet en een meter hoger de uitvoer gemaakt. Zodat het water echt in de grond blijft. De ballon die er voorin in de duiker zit, die wordt opgeblazen. En sluit de duiker gewoon waterdicht af. Zodat alle water wat nog in de sloot zit, in de sloot blijft. Voordat het eraan komt en het grondwaterpeil moet zakken omdat de draagbaarheid van de grond te laag is, wordt de ballon eruit gehaald. Zodat het waterniveau zakt en dat de bemesting klaar is en doen we er weer in. Zodat het water weer vast wordt gehouden. Een eindje verderop heeft de waterschap een gat geboord om de grondwater te peilen. Midden in de zomer was het water lager dan 2 meter onder het maaiveld. En sinds dat we deze peilgestuurde drainage hebben, is het niveau wisselt tussen de 40 en de 3 centimeter onder het maaiveld. Over 3 weken is het tijd om mest uit te rijden. En dat dan het perceel te nat is, omdat er nou het water opgestuwd wordt, kunnen we de buizen laten zakken. Al naar gelang de hoogte van het water nodig is. Hier hebben we nog een aantal stuwen aangelegd. Vroeger, voordat we de stuwen hadden, stond hier 15 centimeter water tot niks. Met de regenbui liep het water in één keer naar lichte voren toe. Nu met de stuwen houden we alles vast, zodat ook het water uit de grond niet meer wegtrekt. Omdat hier het waterniveau nu zo hoog is, dat het trek uit de grond uit is. Deze hebben we een beton triplexplaat in de duiker gelegd, met een slang eraan. En dat het water helemaal te hoog wordt, kunnen we de slang laten zakken en dan, kunnen we die, en dan loopt het water alsnog weg. Deze hebben we zelf gemaakt en de rest van de duikers heeft de waterschap een stuw ingezet. Ja, ik bouw nu nog steeds stuwtjes, omdat het afschot van de sloot is zodanig dat het hier het water 1,50 hoog is, is het 100 meter verder zit je op het laagste niveau. Dus moet daar weer een stuw komen, zodat we daar water ook kunnen opstuwen. Dit is het eerste jaar, maar doordat hier nog veel water staat, werkt het niet nadelig. Nou, het was een mooi filmpje waarin we een boer echt praktisch bezig zagen met allerlei elementen van het water. Dat ga ik even bespreken met mijn gasten hier in de studio. Ik ben blij dat jullie er zijn, twee VKA-deelnemers. Misschien wil je jezelf even voorstellen en ook even aangeven wat heb je met water. Ik ben Alex ten Haven, ik woon in Harreveld. Ik heb een bedrijf met 65 melkkoeien. En we bewerken 33 hectare grond, gras en mais, traditioneel. Met water hebben we heel veel. Water is de belangrijkste bouwstof voor alles wat groeit en bloeit op aarde. Ja, we hebben 3 droge jaren gehad, dus dat ligt ons nog vers in het geheugen. En herkende je de activiteit van de boer in het filmpje? Ja, ik kan helemaal voelen wat hij ook meemaakt. Ik ken hem een beetje en ik weet ook waar hij zit. Het is daar erg droog. En ik kan me ook voorstellen dat hij deze maatregelen heeft genomen. Ja, en kun je zich voor jezelf voorstellen? Nog niet helemaal, maar ik zou niet zeggen dat het in de toekomst niet zou kunnen. Nee, we gaan verder in dit journaal eens kijken
wat voor maatregelen er allemaal mogelijk zijn en wat bij jou past. Hallo, ik ben Arjan Grootwassing. We wonen op de Heelweg bij Vassenveld. We hebben een melkveebedrijf met 25 melkkoeien op 43 hectare grond. Het thema water houdt ons ook al bezig. We beregenen al heel lang. En aan de andere kant, als we te veel water hebben, dan moeten we het ook weer kwijt. En om dat te middelen, dat blijft natuurlijk wel een dilemma. Het is soms te veel, soms te weinig. Om precies te houden is best ingewikkeld. Dat is best wel ingewikkeld. En het filmpje, de maatregelen die je er zag? Ja, ik kan ook wel best in vinden dat die man bepaalde maatregelen neemt om het water te beheren. Dankjewel. We gaan straks kijken hoe jullie het zelf verder in de praktijk brengen. Daniel Nieuwhuizen van het Waterschap. Hoe keek je naar zo'n filmpje? Ja, ik ben daarbij betrokken geweest. En wat ik daar mooi in zie is de samenhang van de problematiek waar hij tegenaan loopt. Maar toch mogelijkheden ziet om toch aan te pakken in zijn situatie. En dat het effectief is voor zijn bedrijf en voor zijn leefomgeving. Dus dat vind ik mooi om terug te zien. Ja, mooi Daniel. Jij bent, wat doe je dagelijks in je werk? Ja, ik ben werkzaam bij Waterschap Rijn en IJssel als gebiedsmakelaar. En ga in gesprek met mensen die grondeigenaar zijn op het platteland. Op het moment dat ze zich gemeld hebben, dus interesse hebben getoond om te kijken wat ze kunnen doen om water vast te houden. En dat ga je altijd in samenwerking doen? Ja, altijd samenwerking, maar door middel van inzichten te delen. Nou, dan gaan we het gesprek voeren en kijken wat er mogelijk is om welke maatregelen op welke plek te doen. Nou Daniel, vanuit jouw expertise hebben we een beetje voorbereid met een aantal borden van wat is er nou werkelijk aan de hand. En jouw eerste element wat je in wil brengen in de discussie, waterbeschikbaarheid, iedere druppel water telt. Is het nou zo'n groot probleem op dit moment? Nou, nu zitten we in februari 2022. Nu valt dat wel mee. Het is voldoende aangevuld. Maar water is niet alleen water in de sloot of voldoende grondwater. Maar superbelangrijk is bodemvocht, voorraad. En daar leggen we de vinger op in de bewustwording. De vinger erop qua inzicht. Wat het verschil kan maken richting het voorjaar. Pak ik even jouw tweede bord erbij. Want daarin zeg je, je moet niet alleen kijken, zo lees ik het dan, in de sloot, maar ook in de bodem. Is dat anders kijken voor de ondernemers? Ja, anders kijken voor de ondernemers, maar voor ons als waterschap en andere partijen net zo. Water in de sloot is niet nat land. En andersom ook niet. Je moet echt in de bodem kijken dat daar voldoende vocht zit. En doen boeren dat? Nou ja, in samenspraak in mijn werk in ieder geval wel. We gaan ook dan naast het gesprek ook in het veld kijken met de grondboor. En dan zie je of de droge lagen aanwezig zijn of niet. Nou, zelfstandig zou je dat dus ook kunnen doen. Kun je waarnemen. Oh ja. En dat zal wel meer mogen, want dan word je bewust van wat er wel of niet speelt in de grond. En dat zou wel jouw droom zijn dat boeren dat als ware onderdeel van hun bedrijfsvoering maken. Ja, en ik zie dat al wel gebeuren. Dus die stappen worden gezet en dat is ook heel mooi. Maar dat nog meer gebeurt is zeker een wens, ja. Ja, en daardoor kwam ik. Ik vond dat je een leuke derde pagina had. Ja, hij blijft al staan hoor. Waterbeschikbaarheid is eigenaarschap met elkaar. Misschien wil je dat kort uitleggen en misschien ook wel naar de deelnemers die hier in de studio zitten. Want het gaat dan over jullie samen. Ja, dat klopt. Eigenaarschap met elkaar. Het is een heel mooi begrip, maar dat is ook in het gesprek wat naar voren komt, dat we eerst inzichten delen. Dus hoe gaat het bij de boer op het grond, specifiek het land, waar lopen ze al tegenaan? Die gebiedskennis hebben ze, die brengen we samen met het landschapsvorming. En die inzichten maken om te kijken waar samenhang zit. En die oplossing die we met elkaar als een gewenste maatregel, als een stuw of de drainage te sturen. Ja, dat is een oplossing van elkaar, samen. En daar creëer je als het begin van de eigenaarschap. En bij de uitvoering hebben zij ook gewoon ruimte om te sturen wat wel en niet wenselijk is. En daar zit ook een deel van het eigenaarschap. Ja. Nou, hartstikke mooi. We gaan nu even de overstap maken naar de praktijk. Vraag ik eerst de ondernemers nog, dat samen in de praktijk, hoe voelt dat zo, eerste reactie? Nou ja, goed, we moeten het eerst nog zien of het gaat werken. Maar het is wel zo, we zullen het samen moeten doen. Ik bedoel, het waterschap kan het niet alleen en wij als boeren kunnen het ook niet alleen. En werk jij nu al veel samen met het waterschap? Nou, is niet dat ik nu echt samenwerk met het waterschap, maar goed, we hebben wel eens contacten, ja. Zeg maar over wat we denken over de waterhoeveelheden in de beken en de sloten en het beheer van de stuwen. Maar contact is nog iets anders dan dat je samen eigenaar voelt? Ja, inderdaad. Ja. Hoe is dat bij jou?
Nou, we hebben een aantal jaar geleden hebben we de eerste stap al gezet met die, zo'n skippiebal in de duiker. En op een gegeven moment is dat een mooi project. En het is een uitdaging om dat vervolgstappen te geven. Ja. Ik zie er naar uit. Oké, okay. Mooi. Ik ga jullie op verzoek van Daniel. Daniel had namelijk vooraf 5 vragen aan jullie als ondernemers. En ik geef jullie dat als opdracht in dit café. Om deze eens te bekijken. En straks is minimaal met 1 vraag terug te komen hoe jullie erover denken. En ook de reflectie van Daniel te horen. Want het samen optrekken gaat ook vooral over de goede vragen stellen. Terwijl jullie daar aan werken, gaan wij kijken naar een filmpje van Jelge Sielhorst. Het is een heel bijzonder filmpje. Hoe je naast overleg met water ook hele nieuwe dingen met water kunnen doen. Laten we eerst even kijken en dan gaan we er even over doorpraten. Ik ga op bezoek bij Jelge Sielhorst, een van de kloosterboeren, om over het thema water te praten. Hij is eigenlijk een best bijzondere boer. Hij is niet van boeren afkomst, maar sinds 16 jaar een boer. En hij moet aan de slag met water. Ik ben benieuwd wat hij daar precies aan doet. Ik zie hem staan. Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom op melkveebedrijf. Ja, Groot Wassink. Dankjewel. Het melkveebedrijf. Misschien wil je eerst wat over vertellen over het bedrijf zelf. Ja, nou ja, we zitten hier in Vassel. Melkveebedrijf, Groot Wassink, zo heet de boerderijnaam. Ik ben Jelge Sielhorst. Melkveebedrijf, zoals ik al zei, 70 melkkoeien, 50 hectare grond. Dus relatief extensief. Ja. Droge zandgrond. En het thema water spreekt me natuurlijk zeer aan. Ja, je vertelde al in het voorgesprek dat je met droogte echt hebt te maken hier op deze plek. Ja, ja, zeker. Wij zitten hier kort bij een drinkwaterwinning van Vitens. Een van de grootste van de Achterhoek. Ja. En we hebben dagelijks daarmee te maken. Ja, Jelge, je zei ook van, ik ben geen boerenzoon, maar nee. Je hebt vanuit je hart ben je boer geworden. Ja, hier, ja, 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 ja. Ja, en wat ik al zei, je leert ermee omgaan. Maar ja, het is best wel moeilijk om een thema water, hier op een droge zandgrond met een winning, biedt geen kansen, maar het is een uitdaging. Je zei straks ook van, ik ben waarschijnlijk de ondernemer die het meeste doet aan watermaatregelen. Nou, de meeste, ja, ik doe wel relatief veel maatregelen. Laten we beginnen. Zou je voor mij kort kunnen opsommen wat Jazeker. Je gewoon concreet doet? Nou, compost aanvoeren, organisch stof volgen. Het thema bodem is natuurlijk heel belangrijk, ook binnen de VKA. Klei aanvoeren, om beter vocht vast te houden in de grond. Nutriëntenopname is beter. En wat we nu al sinds 2 jaar doen, is een proef met bevloeien. Daar gaan we zo dadelijk kijken. En voel jij je nu echt waterboer? Alleen in de winter. Oké, okay, kom, we gaan kijken. Nou, ga mee. Die kant? Ja, deze kant. Nou, dit is wel echt water wat je hier voelt en loopt, hè? We zijn hier echt aan het bevloeien, dus het kan één van de maatregelen zijn. En dat doe je in de winter hier meestal? Ja. Ja. Wat is hier eigenlijk het probleem? Het probleem is hier, we zitten hier in een heel kwetsbaar gebied. Droge, hoge zandgrond met een waterwinning hier in de buurt van Vitens. En in droge jaren zien wij gewoon onze opbrengsten halveren. Halveren, zeg je? Ja. En wat is de oplossing? Zit hier in de kast? Oplossing kan hier in de kast zitten. Laat het zien. Kijk. We hebben hier een elektrische pomp. Ja. Die zal ik even aanzetten en dan lopen we zo dadelijk even naar het proefveld. Nou, het is wel een indrukwekkend beeld wat je hier krijgt. Ja, dat klopt. Nou, kun je nog eens even kort uitleggen waarom dit nou eigenlijk nodig is? Dit is nodig omdat hier de grondwaterstand dermate laag is dat we eigenlijk het systeem weer moeten herstellen. Ter verduidelijking, dit perceel is een laagliggend perceel in het gebied. Ja. Zit de grondwaterstand voor het bevloeien op 1,20 meter. En op het hogere gedeelte, wat je daar ziet, de S-grond, kun je die rand heel goed zien. Daar zat hij op 2,20 meter. Dus je kunt nagaan dat je capillaire werking er ook niet meer is. Nee. En je zei net van dit moeten we dan 20 uur per dag bevloeien eigenlijk. Ja. Dan gaat de pomp 4 uur uit en dan weer 20 uur. Ja, dus wij pompen 20 uur lang. En als we de pomp 4 uur uitlaten, is hier het water allemaal weg. Dus dan kun je nagaan hoe snel het hier naar beneden zakt. Je zei snel al, het is een soort kerk. Ja, ja, klopt. Een kerstboom-effect. Ja. Dus daar van die kavelsloot staan allemaal pakketpaaltjes, meetpunten om het grondwaterpeil te meten. De eerste staat een paar meter van de sloot af, is hetzelfde als het maaiveld, het grondwaterstand, als de sloot. Elke 25 meter verder zie je gewoon het effect
van die kerstboom, wat ik al zei. Nou, ik vind het een indrukwekkende proef. Ja. En als we het straks in de werkelijkheid gaan maken, dan ben je wel echt een boer met water, of niet? Ja, ik hoop, ja, het. Ik hoop dat we hier, ja, gewoon naar de toekomst toe ook gewoon een gebied krijgen wat gewoon levensvatbaar is voor alles. Ja, ook hier. Ook hier. Kom, we gaan weer verder lopen. Ja. Nou, ik vond het een bijzondere rondgang, ja, want als ik het goed begrijp, dan is die droogte jouw bedrijfsvoering enorm beïnvloed. Ja, je hebt zeker over de helft van je inkomsten eigenlijk. En de proef die je doet is heel bijzonder. En als ik het goed begrijp, wat je eigenlijk doet, is het grondwaterpeil verhogen met je, ja, proef. Ja, wat voor wie is dat nou eigenlijk belangrijk? Niet alleen voor ons, maar voor iedereen, voor de hele omgeving. Voor de natuur, landbouw, recreatie, alles is eigenlijk... Kun je hiermee mee pakken. En als we dit nou in de toekomst willen financieren, hoe zou dat dan moeten? Ja, dat vind ik een lastige. Het zou eigenlijk, wat we hier aan doen zijn, wat ik al zei, is groen-blauwe diensten. Ja. Het zou eigenlijk, ja, vergoed kunnen worden vanuit bijvoorbeeld een GLB of een of andere regeling. Maar dat moet allemaal nog geregeld worden. Ja, dat is nog lang niet geregeld. Maar de stappen zijn nu gezet, ja, met de positieve... Maar dan zie je wel enthousiast zijn voor de hele proef en de techniek. Ja, ja, ook, ja, binnen de allerlei partijen die hier komen kijken, van het biedt potentie. Ja. Niet alleen voor hier, maar ook elders in de Achterhoek. En nu zijn het vooral VKA-collega's die hier naar zitten te kijken. Hè? Ja, klopt. Wat zou je eigenlijk tegen die boeren zeggen die dan... Iedereen heeft met droogte te maken, maar, ja, niet zoveel als jullie. Nee, klopt. Maar wat is jouw boodschap naar jouw collega's eigenlijk? Een boodschap? Ga bewust kijken wat je op je bedrijfsniveau kunt doen met droogte of water vasthouden. Er zijn best wel mogelijkheden, maar... Ja, je meer moet je ook bewust dan de gemiddelde van ondernemer denkt? Je moet bewust van worden wat er gebeurt, ook in de bodem. En dat is denk ik wel een belangrijk item. Dankjewel, ik vond het echt een bijzondere excursie. Ja. Dit heb ik nog nooit gezien in de praktijk, dus nou ja, dankjewel. Nou, graag gedaan. Daniel, dat was een bijzonder filmpje van Jelger. Volgens mij ook een bijzondere situatie, want dan ga je op systeem een interventie doen. Hoe bijzonder is het? Ja, het is zeker heel bijzonder. De benadering van hoe je omgaat met neerslagoverschot en dat benut op het land. Dus in een drinkwaterwingebied, waar hij dat overigens niet als enige boer doet. Vier anderen ook, dus in totaal vijf. Ja, als provincie, Vitens en waterschap, ja, heb je daar je taken, maar ook je doelstellingen liggen. Maar samen met het gebied optrekken, dat zie je hier ook heel sterk in terug. Ja, dankjewel. Ik ga weer eens even naar de deelnemers die hebben... kunnen nadenken over jouw vijf vragen en welke ze ook willen inbrengen en wellicht willen bespreken met je. Mag hier, hebben jullie dezelfde vragen? We hebben twee verschillen. Nee, we hebben iedereen uitgekozen. Ja. En de tweede vraag was van waar denk je dat je het beste water kan vasthouden en waarom daar? En hoe kom je aan die inzichten? Ah, ja, mooie vraag. Ja, zeker. Mooie vraag heb je bedacht, Daniel. Maar ik denk dat het water vasthouden... Het meeste water kun je vasthouden in je eigen percelen. Zonder dat je veel hoeft te doen aan beheer, zeg maar, met stuwen of watergangen. Zorgen voor voldoende organische stof in de grond. Dat is een heel belangrijke om voor je capaciteit. Bereid je percelen niet eerder dan dat de draagkracht daar is. Zeg maar, wees zuinig op je grond. Dat heeft mijn vader mij vroeger altijd al geleerd. En volgens mij is dat gewoon zo en blijft dat zo. Pakken we de andere vraag die geselecteerd is? Ja, ik denk, ik heb alle vragen over bekeken. En ik denk dat je in het algemeen een stukje maatwerk... Alex zegt het al, het is nu februari 22 en het is een natte periode. En ik kan me zo voorstellen dat je nou gedeeltelijk van het water afvoeren... om dadelijk als landbouw een keer op het land te kunnen. Maar dadelijk als het weer mest op het land zit... Nou, dan weer, huppakee, jongens, we gaan weer sparen voor andere tijden. En desnoods met een proef ook eens een keer water inlaten, dat we dan weer iets een keer voorraad kunnen creëren. En dat is iets wat je wel zou willen experimenteren? Ja, daar ben ik best wel voor om dat soort dingen eens even uit te proberen. En dat zou je dan ook samen met een waterschap willen, ja, absoluut, doen? Ja, alleen kun je dat soort dingen vaker niet. Samenwerken moet er zijn. Ja. Daniel. Ja, je wordt een beetje uitgenodigd om een proef aan te gaan. Misschien ook wel uitgedaagd dan. Ja, ja, nou, dat zijn de verschillende achtergronden wat Alex en Arjan in ieder geval benoemd. Het ene gebied kan wel ingelaten worden, het andere niet. Dus daar moeten we goed in de oogschouw nemen. Ons gebied is niet
overal mogelijk om water in te laten. Ja. Maar proefondervindelijk kunnen we wel zeker kijken wat bij Arjan gebeuren kan. Is dit de manier waarop je dat wil doen? Dat je voortdurend met elkaar in gesprek moet en dan zoeken wat je kunt? Ja, ik doe het ook de afgelopen 2-3 jaar al. Nou, dan doe ik nu niet alleen meer, met een heel team, zeg maar. Dus mensen in het veld, maar ook op de achterhoede, zeg maar, wie het werk doen. Ja, en dat is, daar merk ik in ieder geval wel uit de reacties, maar ook uit het plezier wat ze hebben, dat ze toch heel veel dingen kunnen bereiken op de hoge zandgronden hier. En het geeft mij ook gewoon energie om weer naar een volgend gesprek te gaan of samen te ontdekken om die grens te verleggen. Dankjewel, dank jullie allemaal voor de bijdrage. Maatwerk, dat klinkt voor mij als sleutelwoord, maar elkaar ook opzoeken met de vragen en antwoorden die dan komen. En dan heb ik nog wat nieuws over het water. Eerste is de Klimia-enquête die we houden onder alle VKA-leden. We meten hoe leden denken over het klimaat. Het blijkt dat 62% van de VKA-leden beregende het grasland afgelopen jaar. En de helft van de melkveebedrijven past waterpeilbeheer toe. Onze oproep, vul de enquête in. We kunnen dan volgen wat er gebeurt in de praktijk. Een kijktip om nog wat meer over water en samenwerking en de problematiek van de hoge zandgronden te zien. Kijk naar de documentaire van RTV Oost, die is uitgezonden op 6 december 2020. Bodemvocht. Uit onderzoek van het waterschap en de provincie blijkt dat bodemvocht is echt cruciaal voor uw gewasopbrengst. Dus ga aan de slag met stuwen, druppelirrigatie of zelfs vloeien. Dames en heren, dit was het nieuws. Ik sluit hiermee het VKA-journaal af. We gaan over naar de column van het waterschap. Laurens Gerne zal hem inspreken en ik dank u voor het kijken en tot de volgende keer. Beste mensen, dit VKA-journaal staat in het teken van water. Naast grond en zonlicht de belangrijkste productiefactor voor de agrariër. Dat voldoende water geen vanzelfsprekendheid is, hebben we ervaren in 2018, 19 en 20. Gewassen verpieterden op het land en beken vielen soms helemaal droog. Voervoorraden slonken als sneeuw voor de zon en er werd veel ruw voer ingekocht. Door de klimaatontwikkeling krijgen we vaker met dit soort extremen van droogte te maken, maar ook van nattere, zachtere winters en zomers vaker hevige regenval. Hoe gaan we daarmee om? Ons waterschapsbestuur heeft daarvoor een koers voorraadbeheer vastgesteld. Het komt erop neer dat als we de droogte beter het hoofd willen bieden, we vooral het neerslagoverschot van de winter beter moeten benutten. Grofweg gaat het dan om 100 mm water dat we extra moeten vasthouden. Dat kunnen we als waterschap niet alleen. Ook u als agrariër kan daaraan bijdragen. Vasthouden in de bodem, dus daar waar de regen valt. Dus ook nu, na de eerste bemesting van het land, moeten de pijlen zoveel mogelijk omhoog. Dat kan eenvoudig en laagdrempelig met stuwen, pijlgestuurde drainage of verondiepen van kavelsloten. Maak voor het aanleggen van maatregelen eventueel gebruik van het zondprogramma van LTO of elke druppel de grond in van ons waterschap. Daar zijn die regelingen voor. Door het pijl nu hoger te zetten en het water beter te benutten, draag je niet alleen bij aan een optimale gewasproductie, maar ook aan een betere benutting van nutriënten en een robuust en schoon watersysteem. En van een goed gewas en een prachtige beek worden we allemaal blij. Dus ik zeg, aan de slag ermee!